Deze bijzondere lichtfietsen waren zaterdag te bewonderen in Reuver, waar de 25e editie van de oliebollentocht voor lichtfietsen en velomobielen van start ging. Vanwege de coronapandemie werd de tocht verplaatst van december dus naar het voorjaar. Wat je dus op de achtergrond allemaal ziet zijn lichtfietsen, velomobielen, dat zijn eigenlijk gesloten lichtfietsen. Ooit ontwikkeld eigenlijk in Dronten voor met name woon-werkverkeer in de polder. Want ja, je zit prima beschermd tegen alle weersinvloeden. En omdat je ligt, heb je eigenlijk veel minder kracht nodig om dezelfde snelheid te krijgen of nog harder als op een normale fiets. En daarnaast is het ook een stuk veiliger. Je zit met 3 wielen. De meeste. Er zijn er ook met 4. Maar het is een heel comfortabel, makkelijk vervoermiddel. En ik zeg nu tegenwoordig wel eens vaker, ik heb de goedkoopste pomp om te tanken. Dus ik hoef alleen maar mijn fietsenpomp te gebruiken. De tocht leverde een kleurrijke lint op van in totaal 150 deelnemers. Dat is zo'n 500 meter aan lichtfietsen. De tocht ging door het voormalige Engelse munitiedepot, nu Natuurpark Brachterwald en Nationaal Park de Mijnweg. De tocht werd georganiseerd door Grensrijder.com. Grensrijder.com is een fietsclubje hier in Roermond. En wij hebben eigenlijk als doelstelling om het fietsen met Nederlandse en Duitse fietsers, om dat een beetje te bevorderen. En wij mochten dit jaar eigenlijk voor de tweede keer de oliebollentocht organiseren. En daar hebben uit 7 landen deelnemers meegedaan. In totaal hebben we 160 inschrijvingen gehad. 7 landen: Nederland, Duitsland, België, Zwitserland, Engeland, Zweden, Noorwegen. Nou vergeet ik er natuurlijk wel weer eentje of 2. Maar in ieder geval, het was een redelijk internationaal gezelschap vandaag. Erg gezellig. Een van die deelnemers is Jules Graus uit Helden, die deze fiets in het bezit heeft. In 2015, toen heeft mijn vader zo'n fiets van iemand gerepareerd. Ik dacht echt van, wat is dit voor een rare ding? En toen mocht ik er een stukje in rijden. En zonder moeite reed ik al sneller dan 30 km per uur. En dan had ik zoiets van, oh, dit is wel vet. Maar toen kwam de kostprijs, weet je wel. En toen had ik zoiets van, nog even niet, weet je. Ik zat nog op school, dus ja. Later is het toch van gekomen? Ja, je blijft ze op de weg zien zo. En dan denk je toch van, ja, weet je, dat is toch wel mooi. Dus het is wat anders dan een auto, weet je. Je bent in de buitenlucht. En er zijn genoeg van die andere mensen die zo'n ding hebben. Een kleurrijk plaatje dus, maar zeker in deze tijd een milieuvriendelijk vervoersmiddel. Mensen vragen wel eens van, wat is het inderdaad? Maar dit is gewoon eigenlijk een fiets. Het heeft iets van 11 versnellingen. De meeste zijn gewoon niet elektrisch, maar je hebt er ook sommige die spelen een beetje vals, die rijden elektrisch, ja. Je kunt eigenlijk best flinke snelheden halen. Je zit lekker beschermd. Het is een hele relaxte manier van fietsen. Ook al omdat je lager zit, heb je een hele andere blik op de wereld. Je zou het gewoon een keer moeten proberen, zou ik zeggen. Weet je zit niet zoals in een auto, maar je zit ook niet zoals op een fiets. Als je het dakje dicht hebt zo, ja, dan zie je bijna niks meer. Dus hoe je moet kijken naar links en naar rechts is ook best wel even wennen, ja. Uiteraard waren er bij deze oliebollentocht ook oliebollen, net als bij de volgende editie die vlak voor Oud en Nieuw plaatsvindt in Utrecht. De volgende oliebollentocht 28 december in Utrecht. En wij hopen daar weer heel veel van deze fietsen te zien. En misschien nog wel meer, wie weet.